kennismaking was weinig romantisch. In feite gebaseerd op een misverstand. Ben je dan niet benieuwd hoe ik eruit zie? Natuurlijk wel. Nou. Nou, wat? Vraag dan. Misschien denken de mensen wel dat we vader en dochter zijn. Wie dat denkt, schiet ik met een kermisgeweer in zijn aarshol en daarna zoen ik je zo hartstochtelijk op je mond dat ze flauw vallen om ons heen. Wij zijn een prachtig stel. Heb jij je wel eens op mij afgetrokken? Mijn god, wat bestond zij? Someday, when I'm lonely, deep in love, not a lot to say. Het intreden van de werkelijkheid betekent vaak de dood van de fantasie en het eind